Waar ging hem heen? Naar de bakker. Naar de bakker, ja. En waar is al bij die? In de mini. In de mini. Dat is het paardje. In de mini. Is wat dat dan gaat alle dagen hier oors? Ja, ik ben meestal squalwork aan het maken en daarna vul ik mijn planning altijd in en dan zie ik meestal wat ik doe en wat ik leuk vind op dat moment. Maar meestal ben ik alleen maar de hines bezig. Waar is dit? Wie is dat die zet? Peppa. Dat is Pepper, hè? Ja. Ja. Pepper die krijgt zijn vreugde verlend. Die krijgt voor Christ. En toen belde de slachter eens op en zei hij met een barig. Ja, die hebben wij wel, maar die krijg je ook net. Ik al is het rollade tiert, maar die houden we graag zelf. Nou zei die slachter, ik heb nice voor jou. Die zit je voor de deur. Ik denk dat het vertrouwen is, zei de slachter. Dus wij erin met een touwtje en we hebben Pepper, we hebben omhellen naar de borkerij. En we hebben direct een stek voor een bouwt boeten door, zodat het net meer ontsnappen kan.